Nou zitten aan tafel drie gasten. We beginnen met een echte wereldkampioen. Dit is een roeier uit Jennewoord, wie al Europees kampioen. Woon al zilver op de Olympische Spelen. En wat dit hier en passant wereldkampioen in de Holland 8. Maak een applaus voor Jan van der Bij. Dit hier kan zien dream uit. Hij wie al jeugdtrainer bij Sportclub Jereveen. Verhuizen naar Ajax, Anderlecht, Queens Park en Club Brugge. Maar op 21 maart 2024 maakt Jereveen bekend dat hij haattrainer wordt van SC Jereveen. Een applaus voor Robin Veldman. En we hebben hem in deze uitsturing al squalmaster neemt. We hebben hem muzikant neemt. Maar dus ook topsporter. Want Jelle Broersma is fanatiek hutterin. Hij woont bijgelijks de Bonifatiusloop. Voor een soort mensen is hij bekend als Jelle B. Maar wij nemen hem Jelle Broersma een applaus. Dankjewel. Alle draaien vregen om je sportmoment mee te nemen. Maar laten we eerst eventjes beginnen met je permissie. Met de wereldkampioen op tafel. Vind je hem dat goed? Ah, zeker. Vind je hem daar mooi akkoord? Nou, dat vind ik hartstikke fijn dat ik maar... Wereldkampioen. Ja, toch? Nee, wie gaatste kampioen... Wereldkampioen, wie gaaster... ja. En Jan van der Bij, hier is al een riege on medailles woon. Maar nog nooit die eerste prijs op het WK. Ik denk om maar even een beetje positief te beginnen. Nog nooit dus goud op het WK. Of zelfs Marit Bouwmeester, vrienden hier onder de uitzending zei. Dan is dus eigenlijk altijd de eerste loser. Ja, dat klopt. Ja, dat drukt dus er heel goed in. Dus dat die extra motivatie aan een WK om te denken, nou ja, laten we dan 0 wollen is best man. Net als dat de vorige keer net is. Nee. Dus ja, ik ben heel blij dat het lukt dus. Ja, we gaan even naar Shanghai. Ja. Naar 20 september 2024. Ja. De Vrouwjesnacht had dan al krijg goud woon. Dat was al bijzonder. Maar Ja. de Friese Imke Kleveringen bij. Ja. En dan Mayum. Hoe groot acht je hem op dat moment de kans dat je hem goud winnen zoen? Nou, ik denk 50-50, dat ik dat het beste is ken. We wisten tijdens de trainingen dat we de snelheden hellen van de Parijs 8. We hebben eigenlijk zilver mee wonen. Nou, dat was echt krap. Komen we tot de 1500 vaartbloeien. Toen we een wekking hellen. Dus we zien het nou zo van, nou jongens, pas op. Houd het sterk, want we kennen ons in hellen weer in het laatste eind. Maar Groot-Brittannië, dat is Ja. eigenlijk de grote concurrent. Ja, zeker. En we toch net wel van, dit wordt een hele, ja, echt een kilo race van waar je het aan pakken, eigenlijk. Aan de andere kant, we gaan wel eens voordeel, we gaan daar al wat langer zitten. We gaan heel wat bezig geweest met hoe gaat met de warmte om, hoe deals met uitstel. Want we gaan gelukkig dat je de fjouwer zonder wie is uitstelt. Dus die moesten van het wetter, nou het weer de 24 graden. Dit is benauwd, haast net de hutje daar. En dan... De heer benauwd? Ja jongen. Weer, Oh, benauwd. Ja, benauwd. Ja, er gaan coaches knock-out langs de zijkant. Echt zo? Ja, die kon het net volhouden. Dus het weer echt zwaar. En die zit net eens in de boord? Die zit net eens in de boord. Nee, die zijn te fanatiek, denk ik, om schreeuwen. Maar ja, dus het weer echt een keus van hoe gaan we dit doen en hoe gaan we sabot kolien. Dus we huis embedded scientists en gaan we naar de winkel sturen, al die panties hellen, vol met ijsblokken stout en dingen nekken lezen om wat te kolien, om een koud te bloemen voor die start. En toen we om eens heen zeggen, eigenlijk begon wel een beetje te grapje van, dat had de rest net niet in. Dit is in je 0. Ah, ja. Dus, je hebt hier een mentale lijn op. ja, nou ja, de hast de mentale race best al een beetje aan het winnen. Dus ik zeg wat als sukkels dat zij dat net in, maar... ja, die opmerking maken we in Parijs en toen worden we tweede. Dus daar lees ik van. Bij de stad lijn je hem mentaal dus al hier nog voor. Ja. Fysiek jongen lijn je hem hele wijs voor. Schrokken je hem daarvan? Want Groot-Brittannië, wie dus de topfavoriet. Hier de laatste 3 WK's, de Spelen woon. En ineens, hele wijs, lijn je hem voor. Nou, die race wordt heel los. Je bent sabot bezig met die taak uitvoeren. Nou, we wisten eigenlijk van het wordt een spannende race. Dus we sabot ingedrild van... want nou ja, de meeste mensen die vregen, die denken... ja, we gaan die race wat zien een keer najaar van we beginnen. Nou, ze gaan weer dat ek die. En als dan te jaren krijgt van ja, we lezen los... dan in één keer denk je net meer van... oh ja, hier geven we dit. Maar dan denk je, oh, sla maar geen snoek. Rijd je een riem maar net kwijt, want dan has verlen. Dus in één keer van het plan waar ik zou op boord gooit, dat je een hele oorlijke gedachtegang hast. Zo, en dan is het zwaar van hoe je je mee om en kerst dat horen. Dus gelukkig deel ik het al wat langer en kun je het dan een beetje parkeren. Maar ja, dan is er heel oorlijke ding door die holle hinnen die Stefan nooit hoorn hast. Want ja, dit weer voor mij ook de eerste keer. Saals, wat voor oorlijke gedachtenkamer dan? Maatje geen fout, maatje het ritme net verkeerd, komen de oren nog opzetten. Had ze echt wel gelijk als stuurvrouw, hè? Want we racen echt blind op haar. Onze focus zit echt volledig in het boord.
En ze zei, ja, willen ze een puntje kontje, hè? Willen ze bijna los van het veld. Puntje kontje, mooi hè? Ja, en dan denkt bijna Lars van... nooit wel eens puntje kontje? Maar dat is het. Zeker. Hè, zo, ja, ik moet eigenlijk toch even zien wat er gebeurt. En dat was al iets ingaan. En daar was net van allerlei worden. En Blue op die taak en Blue leveren was danken. En dan komt ze door de streep. Dan is Ja. het de euforie, de gek, de blitzkip. Ja. Neem u zijn mooi. Nou, ik zit gelukkig met één jongen toen ik bij de roeibond kwam. Die ziet ik bij mij boord. En dan heb ik Europees goud mee won. Dus ja, dan gaan samen zo lange wij al lijn. En dat is gewoon al heel vet. Dus ja, om samen met hem te doen, nou ja, dat weer heel uniek. Ja, en daarna, de gesprekken daarvan haast. Ja, ik ben een beetje de nestor van de ploeg. Dus ja, dan is toch de jonge jongens die voor het eerst naar een WK gaan. Want die gingen weg in je boord. Uitlezen wat de druk doet. Hoe is ermee om? Het is net zo spannend dat het. En nou ja, proberen ze een beetje mee te nemen wat ze verwachten kennen. En dan ben ik gewoon super trots dat dat lukt. De last valt als het ware van die schoudershouders. Denk van wauw, maar het is eindelijk gelukt. Maar een compleet naaie ploeg. Maar ik een stukje oude garde. En die combinatie dat zo goed werken had. Ja, dat is gewoon geweldig. En op stap in Shanghai. Ja, daarna is hij weer op stap in Shanghai. Ja, dat is wel een gekke stad. Dat maakt wel heel tijd aan. Want daarna is dus op stap. En als je dan wereldkampioen bent, dan ben ik heel veel rieke meisjes. En die vindt het dan heel leuk om drank voor die te betalen. Dus ja, dan escaleert het vrij hard. Ja. Nou, maar eigenlijk trofregje, maar we hadden je tiert, want we gaan zo bij Robin Veldman. Misschien is dat maar beter ik. Robin, nou best geen wereldkampioen worden, maar wel trainer van sportclub Jereveen. Viel dat voor jou misschien wel een beetje als wereldkampioen worden? Want ja, dat wie toch die jongens draaien. Ja, die droom is wel wat groter gemaakt dan dat het een droom is waar ik al jarenlang jaren mee bezig was. Dus wel de cirkel is rond in die zin. Hè. Dat, ik heb hier nog als jeugdcoach met de Heerenveen onder 12 ook wel gelopen. Dus daarvan ken ik ook het complex. En als je dan uiteindelijk 8 jaar later weer terugkomt als hoofdtrainer. Dat is denk ik wel een heel bijzonder verhaal, ja. Maar een echte droom, was het dan toch net nemen? Ja, de echte droom is uiteindelijk werken in de Champions League. Dat is een droom. Ja. Ik zeg niet of dat gaat lukken, maar ik vind wel dat je naar iets moet kijken van wauw, dat zou er echt nog heel gaaf lijken. Mooi Jereveen. Dat zou dat zou een droom zijn. Oh, ja. Maar dat zou ik als persoonlijke ambitie, als droom omschrijven. Maar terugkomen bij Heerenveen is wel nogmaals een cirkel die rond is. Ja. Kamers, waarom bij Jereveen op het moment dat het net bepaald geweldig groen. Namens natuurlijk de functie van Robin van Persie. Wie dat lastig op dat stuit? Het was in eerste instantie lastig om ook Club Brugge te verlaten. Want ik zat bij een club die in de Champions League werkte. En in de eerste divisie, de keukenkampioen-divisie van België, speelde ze op dat stuit. Hè? Ja. Waar je het jong Club Brugge nemen we maar even. Ja, zoals jong Ajax zeg maar in de Nederlandse keukenkampioen-divisie speelden wij dat met Club Brugge. Trots dat ik ben, was dat we speelden gewoon echt leuk voetbal, goed voetbal. Spelers werden beter en dat was het voornaamste van dat elftal natuurlijk. En toen Van Persie vertrok, ik had eigenlijk de link helemaal nog niet gelegd. Ik was gewoon weer lekker door en vrienden van mij al aan het appen van wie gaat het worden? Ik zeg echt geen idee wie ze moeten kiezen. En op een gegeven moment zat ik in een meeting en mijn telefoon lag echt gewoon hier. En in één keer Johan Hansma belt. En mijn directeur zat naast mij en de hoofdscouting zat daarnaast. Zeiden van Veldman, wat is dit? Ik zeg, ik weet het ook niet. Nou, uiteindelijk is dat 3 weken heeft dat denk ik een beetje aangehouden. Ik ben een keer hier in Lemmer geweest. Een keer op en neer gereden nog naar Rotterdam om af te spreken. Ferry Daan, die werd die Lemmer, de algemeen directeur van Heerenveen. Ja, en Rotterdam was meer omdat ik ook gewoon in een Champions League week zat met Club Brugge. Dat ze voor mij vanuit Brugge naar Rotterdam is oké. Van Heerenveen naar Rotterdam is oké. Hebben we elkaar daar ontmoet. Helaas speelde toen Feyenoord thuis tegen Inter. Dus dat was ook geen goed plan. Maar goed, uiteindelijk daar wel afgesproken. En ik denk een week later was het de eerste trainingsdag. Hoe is het nou om trainer te wezen voor Heerenveen? Enorm leuk. Enorm leuk. Als je kijkt naar hoe de club aan het groeien is, ook in zijn faciliteiten, hoe de club gegroeid is, ook in professionaliteit, denk ik dat daar al een hele mooie stap gemaakt is weer. Ik kan natuurlijk vanuit Anderlecht en Club Brugge en ook Ajax meepraten van oké, maar bij die clubs gaat het nog zo. Welke stapjes kunnen we nog maken? En samen met Johan en Ferry hebben we ook wel duidelijk die stapjes voor ogen. Van wanneer kunnen we nou welk stapje maken? En dat maakt het denk ik heel erg leuk. En ik denk ook dat we tot nu toe heel leuk voetbal hebben laten zien. In de zin van aanvallend, attractief, jonge jongens erop gegooid. Alleen we hoopten en verdienen misschien wel wat meer punten. Maar dat fundament van goed voetballen is volgens mij voor mij wel cruciaal om die punten te gaan halen. Ja, maar de laatste 3 wedstrijden
3 overwinningen. Sparta, Feyenoord uit in de beker en Heracles won. We gaan Europa in. Ja. We boeken vast. Dat was ik altijd positief zelf. Nou, soms ik net. Nou, kijk, het is duidelijk dat het een mooie laatste week was. Ik had gisteren ook nog Riemen van der Velde even aan de lijn om goede feestdagen te wensen. Die begon daar ook over. Was hij positief? Ja, was heel positief. Nou, dan is er zo. Was de erevoorzitter van Jereveen positief? Ja, maar Zijn er ik Robin ben, in? Was het even ik illustreren? heb wel vaker uitgelegd van don't believe the hype, don't believe the drama. Ja. En deze week is een mooie hype. Maar wij spelen na de winterstop weer tegen Feyenoord en tegen RKC in Groningen. Daar moeten we het weer laten zien. Dus dat wat geweest is mooi en geweldig. Maar ja, als coach en als trainer ben je alweer aan het kijken naar hoe gaan we van Groningen winnen. Of van Feyenoord winnen. En hoe gaan we dat op het trainingskamp tegen Hoffenheim voor elkaar krijgen. Dus eigenlijk, er is weinig tijd om daarvan op bij stil te staan. Als je dat drilt, van nou, Christel Nij komt erom, geen vuurwerk, normaal eten. Niet skiën. Nee, dus wist net wat daarom komt. Oké. Jawel, ze hebben een schema mee. En in die zin gaan we uit van professionaliteit. Want ze worden ook gewoon doorbetaald deze maand. Oké. Nee, maar dus ze worden geadviseerd. Maar er is best wel een hele grote groep die bijvoorbeeld ook bij het eten gewoon met een weegschaaltje langsloopt. Ik zou het doodzonde vinden dat je dan nu 2 weken of 10 dagen je laat gaan, terwijl je een heel jaar alles met een weegschaal aan het afwegen bent. Dan ben je geen topsporter. Je bent een topsporter als je het altijd doet. En dat is wel iets wat we meegegeven hebben. Waarom bist u een topsporter? Ja, goh, dan ben ik een topsporter. Weet je laatst wie hier een formule voor topsport, hè? Ja. Een aantal mensen die ernaar kijken, een keer wat het yield was, Virginia of zo. Dat Erik Dijkstra. Erik Dijkstra, ja. En daar kan dan formule. En hoe heger dat het getal, hoe groter de topsporter dat is best. Nou, ik wel de Bonifacius lopen, het kostte me toch €12,50 inschreeuwen. En ik denk dat het €20 in het envelopje zit. Dat is geen topsporter. Nee, dat wil ik niet. Ik ren net maar een weegschaaltje langs het eten, maar ik ben er wel heel bewust mee bezig. En ik vind het totaal onbelangrijk of het nou topsport is of net. Ik begreep de vraag om als je mijn levensfilosofie is, een beetje helden hebben geluk en schurken hebben pech. En we zitten hier met fantastische sporters. Daarom vond ik het echt zo leuk om hier te zitten. Ik geniet van al die verhalen. En daarnaast ben ik mensen die net sporten kennen of dat net lukt. En die hebben gewoon heel pech. En ik vind het, juist die mensen woek graag dit gevoel wat wij hebben, Marjan. En denken van, als we die een beetje sportjan kennen, dan zou dat echt fantastisch wezen. Dus ja. Dus, nee, maar echt, het maakt het niks uit of nou topsporter. Je bent eigenlijk altijd een topsporter als in elk geval van de bank ook komen mooist en dat geluk heeft. Maar Ja. dat is beskieren, maar door installeren op de berenloop. Nou ja, de Bonifatiusloop is ontneemd, de Tierenloop, de E-loop, Ja, de Merenloop. Oh, jongen. Wat een palmares, hè? Ja. Nee, maar serieus, dat maakt het wel leuk. En het spel van het sport vind ik het mooiste wat je hebt. En of het nou voor de Champions League is of bij de E-loop. Trouwens, dat was echt een prachtige overwinning. Dat moet ik wel even bij zeggen. Zeker. Maar dan, dat gevoel is denk ik wel ongeveer hetzelfde. En ik ben heel blij dat ik dat op lettere leeftijd, want ik wie opgegroeid met mijn huid hier een pak check naast de rappels. En ja, serieus. En ik hier tot mijn 30ste eigenlijk, ja, ik hier wel even wat keers get on. Heb me waarschijnlijk nog een keer afslaan, federatiepartijtje, weet ik volle. Maar dat wie net zo vol. Maar ik ben blij dat ik toch tot bezinning kwam in op mijn 32ste. En nu al zo'n hier echt geniet van het sporten. En Michel Betterfield en qua lichaam, maar ook qua geest. En dat vind ik het allermooiste, ja. Ja, dan had hij nog een doel, toch? Ja, nou zeker, ik ben 40. Ja. De doelstelling? Zoals dat is het. Ja, zelfs doel ik op, ja. Maar januari is ik 40 en voor de mensen die in de amateur draagsport dan scoor je een categorietje op. Ja. En theoretisch, het NK is in april, ben ik een van de beste, jongste 40ers die daar aan het NK zit. Dus, Nederlands kampioen. nou, ik ga wel van top 10 op een marathon. Ja. Ik ben live uitzending op Omroep Friesland. Nou, Dat kan je missen. als ik win, dan wil ik volgend jaar sowieso weer hier zitten. Dat bij deze gewoon als het mist, hè? Ja. Hoes? Ja, maar dat is toch prachtig dat ik 40 ben en ik denk, ik in top 10 marathon draven. En van een soepende, nou ik zou haast snuvende steeds, maar dat is muzikant Doe maar steeds wat voor. naar je sportman, daar ben ik wel grutskop, ja.